30 jaar na de oprichting van DA 91 staan de idealen van de partij nog steeds recht overeind. Dat benadrukte voorzitter Angelique Del Castillo gisteren op de jaardag van de partij. In het partijcentrum is er een presentatie gehouden over de 30 jaren lange strijd die de partij heeft geleverd voor eerlijk en oprecht bestuur van het land. Het verleden van DA 91 is eentje waarbij, zoals ik het eerder al zei, ik vandaag constateerde dat wij 30 jaar terug met het proclameren van een efficiënte overheid, wij wilden veel minder ministeries. We wilden toen al het aantal ministeries terugbrengen naar 9 en 10. We konden uitbreiden naar 10, maar niet meer dan dat. We wilden toen al een waardevaste munt hebben. We spraken toen over een monetair akkoord, omdat de omstandigheden enigszins anders waren. Maar desondanks gingen we ervan uit dat er een veel strengere controle zou moeten zijn op onze monetaire autoriteiten en veel minder ruimte voor geld drukken en dit volk steeds in een avontuur storten. We spraken toen al over een zeer hechte relatie met Nederland. Wij noemden het een gemenebestrelatie. Vandaag de dag praat men over de diaspora in alles en overal bij betrekken. Del Castillo stelt dat niet luisteren naar de oproep van DA 91 altijd een vernietigend effect heeft gehad op de economie van Suriname. Ze pleit voor een corruptievrije Suriname in het belang van het Surinaams volk. Wij zijn de partij geweest die heeft gezegd dat corruptie tot in de wortels bestreden moet worden. Wij zijn de partij geweest die bij de minste geringste verdachtmaking, en we zijn vroeg getoetst wat dat betrof, bij onze leidinggevende, als er iets, een verdachtmaking was dat ze betrokken waren in criminele handelingen, dat ze gelijk afstand deden. Het hoefde niet bewezen te worden. Het vermoeden, ze werden direct afstand doen en gerouilleerd vanwege de voorbeeldfunctie naar de samenleving. Dat is DA 91 toen. En dat is DA 91 vandaag. En de samenleving van ons vandaag roept hierom, vraagt hierom. Vandaag meer dan zelf op 25 mei. Want we zijn door die 30 jaar heen gegaan met een attitude van samenwerking. De Aïrenit heeft altijd willen samenwerken. We kennen onze samenleving, etnisch en cultureel divers. Uit hoofde daarvan hebben we steeds gezegd, het is in het belang van de groei van onze samenleving. Voorzitter van DA 91, Angelique Del Castillo. De grondleggers en degenen die al vele jaren hun krachten geven aan de partij zijn bekroond tijdens deze viering.